In 2011 werkte ik voor Novo de Kentron, een verslavingszorginstelling, een GGZ-instelling in Nederland, in Brabant. En wij kregen toen de opdracht van het ministerie van VWS om een advies uit te brengen hoe de verslavingszorg en de psychiatrie na 2010, dat te organiseren. We hebben toen met een aantal mensen van onze organisatie, van Novo de Kentron toen, zijn we bezoeken gebracht aan alle 3 de eilanden, Saba, Statia en Bonaire. En hebben we met allerlei stakeholders gesproken over welke verwachtingen er waren als het gaat rondom het organiseren van de geestelijke gezondheidszorg. Ora como bini, maar comissar traha como coordenador, junto com departamento DGH, departamento gezondheid en hygiëne, caminha tem dois outro trador que estava atrás e parte de saúde mental e outra parte a mim tem a tarefa de parte de adicção. Prometo que eu entrar na MHC, me estava trabalhando no departamento de gezondheidszorg en higiëne, que estava departamento que está caibou de governo. Agora aqui nós temos team multidisciplinário, que nós temos hobbyverpleegkundige, nós temos psychiater, nós temos AIOS, que é estuda para psiquiatra, nós temos job coach, nós temos forensisch case managers, nós temos GZ-psycholoog, forensisch psycholoog. Dus me permisa que agora aqui nós estamos usando o facto de metodiek, caminha bota vai, caminha que o cliente está, e bota atender para botar ter team que está pensando junto com We hebben een woontraining waar mensen met chronische problematiek kunnen verblijven en behandeld worden. Er wordt de laatste hand gelegd aan een behandelcentrum voor kinderen en jeugd, waarbij we heel veel nieuwe medewerkers hebben aangetrokken. Hier in het behandelcentrum zien wij jongeren tussen 0 en 18 jaar, waarbij er grote zorgen zijn omtrent hun gedrag, hun ontwikkeling of psychische toestand. Kinderen kunnen hier worden aangemeld door de huisarts en zij worden dan door onze behandelcoördinatoren opgevangen, waar een intake wordt gedaan om een inventarisatie te maken van de zorgen waar met name de ouders tegenaan lopen met hun kinderen. We zijn samen met het ministerie van Veiligheid en Justitie bezig met een project rondom forensische zorg en dan met name gedwongen forensische zorg. Het is een behandelcentrum, maar wel dus op een afdeling in de reguliere gevangenis. En we zijn begonnen met mensen die hier al gedetineerd waren, maar die wel op de een of andere manier kwetsbaar zijn. Dus het kan zijn dat er een psychiatrische stoornis is of dat ze een verslavingsprobleem hebben of een laag IQ. En nu zijn we eigenlijk begonnen met deze mensen te behandelen en te begeleiden. Zometeen beginnen we met fase 2 en dan kunnen ook mensen opgenomen worden die bijvoorbeeld in het kader van een bijzondere voorwaarde hier behandeling kunnen krijgen. Het is voor mij ook spannend om deze samenwerking. Het gaat goed en het gaat beter worden. En de voordelen dat wij samenwerken is dat wij heel snel op de problematieken die er zijn kan inspelen. Het zij aan de kant van JCN en de kant van MHC. Ook doen we nu sinds kort samen met Bombida hier op Bonaire een project als het gaat rondom psyche en somatiek, waarbij mensen die somatische klachten hebben, daardoor vaak ook psychische problemen krijgen, dat we dat met elkaar behandelen. We hebben een samenwerking tot stand gebracht tussen Bombida en MHC, omdat we bij Bombida merkten dat de patiënten die we hier zien vaak ook te maken hebben met psychische klachten, naast hun lichamelijke klachten. Als een patiënt zich bij mij aanmeldt, dan beginnen we met intakegesprekken. En ik neem ook vragenlijsten af om in beeld te brengen wat de klachten zijn. Dan beginnen we met de behandeling, waarin ook de patiënt huiswerkopdrachten krijgt. En zo lopen we een aantal weken de behandeling door. Nou, we weten dat mensen met lichamelijke klachten heel vaak ook psychische klachten hebben. Ik denk dat het heel belangrijk is dat MHC kan alleen maar functioneren als we goed samenwerken met ketenpartners, met andere partijen die hier op de eilanden zijn. Daar proberen we ook heel veel energie in te stoppen, omdat wij kunnen niet alleen zorgen dat situaties verbeteren. Ik ben hier zo sinds februari 2012. Toen nog Stichting Verslavingszorg Bonaire, DGH, oftewel Ariola en Roet, en de psychiater in het ziekenhuis. Toen ik hier kwam,
Toen was alles voornamelijk eng. Een taboe. Psychiatrie, mensen zijn gek. Lokananta. Mensen zijn niet loco, mensen zijn ziek. En mensen moeten geholpen worden. Mita kwe e party die rinkong. Eigenlijk met die hobby patiënten edena. Antes, ora bewaken back. Botaba mera patiënten, por ejemplo. Echt, den boki pueblo bisa loco. Hopi biana, bisa taliene ta loco. Nanta llega na bukas. Butinko bay atende kunang. Oké, hopi bia, no estaba bij atende kunang. E parte de psiquiatria antes estava ta outro fora de hoor. Hopi wake verschil grande na benida de effect factor methodiek. Hopi cambio na abini. Daar is Bonaire ontzettend in gegroeid de afgelopen 5 jaar. En nou, daar hebben wij als MHC een hele grote rol in gespeeld. Antes, den boki pueblo de loco nan tuene dat in vrees, un tiki miedo panana, no ta llega seca. Yama nanta yama, tuene dat timane un tabu panang. Pero actualmente, nang door die zorg nanta haya, door die avenida die fact, methodiek, bota wa gewoon kuna kuisa integrada em pueblo e nanta wardo atender com a mesma igualdade. Não tem discrepância para dizer, ok, essa aqui é louco, essa aqui é bom. Atualmente, tudo, anche com um problema não com queda, pero toch a pessoa não é ita wardo tratar maneira como é wardo tratar. Dokter bisa tahangua nanta hanya. Nós não está dando a chance bijvoorbeeld para bisa, ok, mino ok. Pero nós está chega passa na Angola, ora que passa na Angola, eigenlijk não será corre para nos vida, para sombra que o paciente a lanta, bem para buscar morrer de nós. Nós, Polícia Barata, polícia que trago diferente, que te partners, experiência na comitê com MAC, ja, é bem bom. Nós temos para garantir a veiligheid. E também, por não pedir ajuda, nós ajuda não tour. A hora que nós trabalhamos mais close com o MAC, o gedrag de paciente não cambia opi. Aqui na SMP nós oferecemos diferentes produtos. Um dos produtos que nós oferecemos é a pessoa que pode viver cerca de nós para término curto ou término largo. Mientras que nós vivemos cerca de nós, nós temos diferentes habilidades para viver, com a intenção que depois nós podemos no mesmo ambiente e assim praticar o qual nós assim cerca de nós. Parte de minha tarefa é na guia e cuido na cliente não com a sala fora de prisão e com a guia de reclassering. Não tem problema na psiquiátrico ou com adicção e nós estamos na guia com não por deal com um problema psiquiátrico ou com adicção e sim com não por comportamento para fora para evitar que não te caia serabek. De behandeling die wij inzetten richt zich voornamelijk systemisch. En daarmee bedoelen we dat niet alleen maar het kind bij ons in behandeling komt, maar ook een gezin, het systeem eromheen. Dat betekent dat de behandeling voornamelijk gericht is op gedragsverandering. En wat ingezet wordt kan variëren afhankelijk van wat het probleem, wat de zorgen van het kind zijn. En als dat onvoldoende blijkt, dan vindt er vaak een combinatie van en de niet-medicamenteuze behandeling en medicamenteuze behandeling. Dus daar wordt medicatie voorgeschreven. Maar dat is het laatste wat we inzetten. Nou, ik denk dat het bijzondere van MAC is dat wij generalistisch werken. Wij hebben niet de mogelijkheden zoals in Nederland om overal specialisten voor te hebben. Dat betekent dat onze medewerkers heel breed inzetbaar moeten zijn. MAC é onde a organização aqui na Bonaire que oferece guia e tratamento de mesma organização, pois boude em mesmo dag. Com esse aí, me que visa que a pessoa não com problema psiquiátrico ou problema de adicção, por ganhar guia no Centro Nos Perseverança ou tratamento cerca do departamento de fact. Se tem muito envolvido, nós provamos que o departamento de muito e jovem bonificar para a família. Door die aqui, nós profissionais por intensivar a guia e tratamento. Ora a pessoa precisa de mais ajuda e minimizar a guia e tratamento, ora que a pessoa está mais estável. MAC heeft ervoor gekozen om een construct te hebben waarbij de directievoering voor een groot deel vanuit Nederland plaatsvindt. Ik ben dus niet altijd permanent op de eilanden.
Maar we hebben onze back-office dus in Nederland zitten. En dat betekent dat we heel snel kunnen schakelen, ook met Nederlandse situaties en ook met Nederlandse counterparts. Nou, dat heeft voordelen voor MHC. Uiteraard is het belangrijkste hier dat we zowel op de bovenwinden als hier op Bonaire gewoon lokale managers hebben. En zoals ik al aangaf, doen we het zoveel mogelijk met lokale mensen. Want die kunnen het verschil maken, die kennen de cultuur en die spreken de taal. En dat is natuurlijk erg belangrijk voor het resultaat. The way we work here on SEBA is based on the community mental health approach. Meaning that SEBA does not have any residential or clinical facilities to support and treat people within in a closed setting. In those situations, we are totally reliant on the Mental Health Foundation in St. Maarten, and from there, the psychiatrist comes once a month to consult with us. Ik zie cliënten van alle leeftijden. Op het moment dat een cliënt bij de huisarts is geweest en een verwijsbrief heeft, dan zien we ze hier voor intake. Na de intake hebben we overleg samen en bekijken we welke behandeling aansluit. We do this on the island with quite a bit of passion because I've been in mental health a long time. The fact that you have to be creative in the things that you do with people and trying to look for solutions to assist people and to improve their quality of life. So I'm glad with the addition and the presence of MHC on our island. And the persons who work at MHC are accepted. Some of them have to fly in because the care, all those services are not on the island, so persons come in. But all in all, I'm very much satisfied with the care and the service provided by MHC. The current team on St. Eustatius and SEBA consists of one community healthcare nurse on SEBA, and on SEBA there's also a healthcare psychologist who visits SEBA every other week. We also have our 24/7 consultation with our psychiatrist from St. Maarten. On St. Eustatius we currently have one community healthcare nurse, which is Yeti. Durante de mis 5 años aquí trabajando na Stacia, luego que me improvisa me topi orgulloso de que conoce logra como MHC. Assim é parte de tabu toch tiki menos. Mirando com os team de Stacia e SEBA tá assim na chiquito, tur trajador tá assim all around GGZ. So since we are limited in our healthcare sources on the islands, we are very much relying on our own approach, which means that we very much focus on an outpatient ambulant kind of approach. And we always try to avoid any kind of admission for our clients. Dit behandelcentrum, zoals het er nu is met veel doorzettingsvermogen en passie tot stand gekomen. Niet alleen van de bouwers die het hebben gebouwd, maar ook voor alle medewerkers die hier op dit moment werken. Het behandelcentrum is er niet alleen voor Bonaire, maar is er voor de BES-eilanden. Dus ook voor Stacia en voor Saba. Op Saba en Stacia zijn wel onderdeel van MHC, maar kind en jeugd als onderdeel van MHC is niet op deze eilanden gevestigd. Er is wel een kind- en jeugdpsychiater op Sint Maarten die behandelingen doet op Saba en Stacia. Als hulp op afstand, bijvoorbeeld via e-health mogelijkheden vanuit Bonaire, niet voldoende mocht zijn om een kind in crisis te helpen op Saba of Stacia, dan is er altijd een mogelijkheid om het kind klinisch op Bonaire op te nemen. Onze visie van Team Kind en Jeugd is Building on Fair Chances for All Youth. Dat betekent dat wij samen met onze ketenpartners hier op Bonaire en op de bovenwinden de beste zorg willen organiseren voor onze kinderen en jongeren. Zodat ze zich tot hun volle potentie kunnen ontwikkelen. MHC is de afgelopen jaren heel erg gegroeid. Zoals ik al zei, hebben we ongeveer 70 medewerkers. En ik ben verschrikkelijk trots op al die medewerkers die dagelijks met passie, creativiteit en doorzettingsvermogen proberen het verschil te maken en in het belang van cliënten proberen te handelen en te denken. Daarmee zijn we in de afgelopen jaren, juist door hun inzet, zijn we een hele professionele organisatie geworden. En zoals ik al zei, daar ben ik super trots op.